Maybe this is a song instead of a kiss. De korte bedrijfsfilm over de Sloescentrale heeft in Cannes de Silver Dolphin Trophy gewonnen. Het Middelburgse bureau Juister Imaginaries maakte de film over de nieuwe energiecentrale. Ik adviseer die klant altijd heel erg om dat te doen met emotie, dus veel meer op de emotiekant gaan zitten dan op de informatiekant. En dat is wel, dat onderscheidt ons ook wel van de gemiddelde bedrijfsfilmmaker. It is to those I sing. Fosforproducent Termfos uit Vlissingen-Oost is naar de rechter gestapt om openbaarmaking van een inspectierapport van de provincie te voorkomen. Bij de inspectie, die begin dit jaar plaatsvond en standaard wordt gehouden bij bedrijven met een zeker risico, zijn overtredingen van milieu- en veiligheidsregels vastgesteld. In het rapport van een jaar eerder werd de situatie bij Termfos al ernstig en zorgwekkend genoemd. Een 58-jarige man zonder vaste woon- of verblijfsplaats is gisteren veroordeeld tot 10 maanden cel voor een hele lijst misdrijven. Begin 2009 sloot hij twee storingsmonteurs op in een vlaaierie die hij destijds in Goes had. Ook bedreigde hij diverse mensen en stalkte zijn ex-vriendin. Verder bezocht hij restaurants, supermarkten en tankstations zonder te betalen. Tegen de man was 18 maanden cel geëist. En dan nu Zeeland in de media. Veel aandacht voor de mislukte actie van Greenpeace rond het kernafvaltransport van afgelopen dinsdag. In het NOS-journaal was gisteravond te zien wat de milieuorganisatie precies van plan was. Grote gele ballonnen opblazen langs het spoor. Het AD schrijft over de dood van de Zeeuwse jongeren Eline Maas en Alexander Spruit. Vrienden en bekenden proberen een antwoord te vinden op de vraag waarom Alexander eerst zijn ex-vriendin zou hebben omgebracht en daarna de hand aan zichzelf zou hebben geslagen. Alexander kampte volgens zijn oom Sanne met een enorme verlatingsangst. De PZC pakt uit met een bijlage over het Zeeuws Museum in Middelburg. Het museum bestaat 50 jaar en dat wordt gevierd met een uitgebreid jubileumprogramma.